De Leeuwarder horeca had verleden week goede zaken dien. Zowat 1 heel miljoen mensen kwamen op Serious Request aan. Een groot pad van had die ik de Leeuwarder cafés en restaurants aan. Van een soort bedrijven wie snijn de drokste dij eer. Ja, mensen komen uit het hele land en je ziet mensen in trainingspakken aan de balie staan. En dan heb je een beetje een praatje met de mensen. En dan merk je dat iedereen probeert wat voor Serious Request te doen. En dat was echt heel erg leuk om een keer mee te maken zo. Er binnen nog geen omzetcijfers bekend, maar de horecavereniging Friesland zocht tevreden waarom op Serious Request. Het was ontzettend druk in de stad. Het bruiste, het leefde. Het was gewoon één groot feest. En ik denk dat we met z'n allen, en de horeca daar niet uitgezonderd, een heel goed visitekaartje heb afgegeven. En als je dan ziet hoe de saamhorigheid was, hoe het is van dat cafés met luxe restaurants samenwerkten. Nou, dat belooft een heleboel goeds voor de toekomst. De verwachting is dat de Frieske Haatstad nog lang profiet haalt van Serious Request. Het is bijna standaard dat ze zeggen van god, jullie lopen niet meer op klompen. Het is hartstikke mooi hier in Leeuwarden en die Friesen die zijn helemaal niet zo stug. Dus er binnen al die Nijmeesken die te sterk ontdutsen hè? Ja, ik denk het wel. En als die nu allemaal terugkomen, dan denk ik van alleen maar winnaars. Je hoorde veel mensen van Leeuwarden is toch wel echt een leuke stad. En ze wisten natuurlijk, van tevoren kun je moeilijk inbeelden. En de sfeer was natuurlijk wel anders. Het was heel druk, maar ze zeiden wel van ja, Leeuwarden is echt een leuk stadje. Het is allemaal klein, maar gezellig. En het was een mooi plein, hoor je veel. En Oldenhoven vonden ze super mooi. Ja. Dus die komen wel weer om. Ja, ik verwacht van wel eigenlijk. Een heleboel zullen vast nog wel eens een keer terugkeren naar Leeuwarden.